ik eens naar huis ga. Het is morgen vroeg dag. Maar het is nog maar 9 uur. Ik ben weg, Stefanie. Ik ben moe. Ik moet thuis nog van alles doen. Trouwens, het weekend zit nog in mijn lijf. Ik moet echt eens vroeg gaan slapen. Maar je gaat nu toch nog niet gaan slapen? Ja, als jij morgen op het werk wilt verschijnen als een zombie, mij niet gelaten. Maar ik heb mijn schoonheidsslaapje nodig. Allee, toe, drink er nog eentje met mij. En denk je dat die knappe gast daar dan met u komt babbelen? Wauw, welke knappe gast. Die waar je al heel de tijd naar zit te loeren. Valt het op? Ja, nog niet weinig. Maar ik denk niet dat hij geïnteresseerd is. Anders was hij al lang afgekomen. Kom, wij zijn weg. Ja, ik heb ook een schoonheidsslaapje nodig. Anders was je gast al lang bezweken. Da-da-da-da-da.